Wend GHD Rootleaf Spray direct aan die wortels van je haren. Wend dan GHD Straight and Smooth Spray van die middel van je haren tot bij die punten aan. Blaas je haren droog en kam de dieren tijd met de GHD Natural Bristle Brush om je haren glad te maken en die gewenste stijl te helpen verkrijgen. Leg je haren op en blaas die wortels voor extra volume. Om je haren perfect recht te krijgen, trek een bondel haren horizontaal zodat het 90 graden hoeken met je kop vorm en plaats die GHD Eclipse Stileerder bij de wortels. Knijp die platen zachtkens toe en trek die stileerder over die haren af. Voor een gladde rechtheid afwerking, kam dit met de GHD Tail Comb. Herhaal die techniek met al je haren. Als je nog volume wil hebben, gebruik die afskeinstechniek. Plaats die stileerder bij je haarwortels. Gebruik net die onderste plaat en druk die haren eerstens voren toe en trek dit dan achter toe. Laat elke gedeelte bij je wortels eerst afkoel voordat jij die volgende deel doet. Voor een gladde voorkomst, druk die stileerder in je haren bij die wortels in en hou dit in die teenoorgestelde richting als waarin jij die boog geskep het. Trek die stileerder bij je harenpunten af en kam dit met een GHD Natural Bristle Brush. Gebruik een GHD Oval Dressing Brush voor glanzende haren. Spreid je haren lichtjes met die GHD Final Fix Hairspray en wend GHD Final Shine Spray aan een GHD Paddle Brush om wegstaande haarkies meer plat te kam en voor extra glans.